Toen onze dochter Julia 6 jaar oud was, is bij haar acute lymfatische leukemie geconstateerd. Ik werd ook aan een infuus gehangen en ik kon bijna niks doen, omdat hier zat een plankje op, maar hier had ik er ook eentje. Kon ik bijna niks doen met mijn handen. Het zat er wel 10 dagen volgens mij. Afgelopen jaar hebben we natuurlijk meerdere momenten gehad die heel zwaar zijn. Te beginnen met het moment dat het geconstateerd wordt. Dan op dat moment valt de grond onder je voeten vandaan en weet je niet hoe of wat. Naarmate je in het traject bezig bent, dan op een gegeven moment vind je je draai daar wel in, hoe raar dat ook klinkt. Gedurende de behandeling zijn er bepaalde stukjes geweest waarin de fase weer geïntensiveerd werd. En bij de meeste kinderen zou dat wat makkelijker zijn. En Julia was een van de weinige kinderen waar dat juist andersom was. En Julia heeft het heel zwaar gehad. Waarbij haar mondvlies kapot ging van binnen. Dat ze aan de morfine moest. Dat ze is opgenomen geweest met een morfinepomp. Ja, en als je dan je kind ziet liggen, dan als ouder, dat wil je niet. Dat wil je over kunnen nemen. Je kunt het niet. Je voelt je zo machteloos. Ja, dat is verschrikkelijk. Ja. Ik mocht ook niet van mijn kamer af omdat er een bacterie ergens was. Maar ik kreeg ook heel veel visite. Opa en oma en oom en tante. De leukemie is onder controle, zoals ze dat noemen. En de leukemie is dus op dit moment niet meer vindbaar. En de onderhoudsfase is er met name op gericht dat het ook nooit meer terugkomt. Maar vanaf nu zijn we nog wel 2 jaar bezig. Als we nu zouden stoppen, dan is de kans dat het bij Julia terugkomt 50%. Ja. En dat willen we natuurlijk niet. Dus vanaf nu wordt het wel een iets makkelijker traject in de zin van we zijn niet meer wekelijks in het Maxima te vinden. Maar vanaf nu zullen wij 1 keer in de 3 weken hier komen voor een kuur. En zijn wij tussentijds nog voor het afnemen van een bepaald bloedbeeld in het Shared Care Center. Julia heeft heel veel humor in zich. Ja. En bij Julia is echt een dag niet gelachen, is een dag niet geleefd. En je merkt bij Julia ook dat ze met haar humor en lachen, daar bereikt ze ontzettend veel mee. En ik denk dat haar misschien nog wel haar belangrijkste medicijn is geweest het afgelopen jaar. Humor en lachen. Ja, waar wij haar zeg maar niet op konden beuren, had ze daar haar iPad met filmpjes van Jochem Meijer. En Jochem was op dat moment de enige die haar kon laten lachen op afstand, wat voor haar de pijn verzachtte. Dan vertelt hij wat er echt is gebeurd, maar dan zitten er ook heel veel grapjes bij. En dan gaat hij heel druk doen en ik kan dat ook heel goed nadoen. Ik ben voor mijn studie biologie ben ik gaan watlopen. Van Lauwersoog naar Schiermonnikoog ben ik gaan watlopen, watlopen, watlopen. Of zoals ze in Marokko zeggen, watlopen. Watlopen, hoezo, watlopen, serieus, meneer, watlopen dan, serieus. Watlopen, serieus, meneer, watlopen, serieus. Ze is een happy kind met veel humor, alleen af en toe wel op een iets te volwassen manier. En dat door alles wat ze meegemaakt heeft en de behandelingen en ook de omgang toch met volwassenen, met medische professionals, heeft daar wel een stukje van de kind zijn ontnomen. Ja. We hebben ook heel veel over het ziekenhuis en over het ziektebeeld gesproken. En er is ooit een keer te sprake gekomen dat als je zelf iets hebt meegemaakt, dat je anderen wellicht heel goed zou kunnen helpen. En met name dat kunnen helpen, dat is iets wat Julia heel erg belangrijk vindt. Omdat ik ook heel veel heb meegemaakt en ik wil ze ook helpen. Dus ze had al heel snel besloten dat ze kinderoncoloog wil worden. Moet tellen of ze gewoon doen? Tellen graag. 3, 2, 1. Dat viel mee. Je hebt echt voor iedere onderzoek en behandeling een kraal. Je hebt ook een goede dagkraal. Dus die, als het altijd goed, wel eens goed, heel goed gaat, dan krijg ik die in het ziekenhuis. Straks moet ik ook nog een kraal hebben. Aanprikken, hè? Heb je ook nog? Het Prinses Maxima Centrum is eigenlijk op dit moment waar ons leven om draait. Je wil hier niet zijn, maar als je dan toch uiteindelijk wordt veroordeeld dat je hier naartoe moet komen, dan ben je nergens beter af dan in het Prinses Maxima Centrum. Dus het voelt, gek gezegd, als een warm bad. Ja, en het Maxima zal ook altijd onderdeel van ons leven blijven uitmaken. Ja. Dat besluit hadden we samen al heel snel genomen. En nu zijn wij hier om hulp te krijgen en in de toekomst hopen we ook hulp te kunnen bieden. Ja.